maar daar is gesneden maar even al je net. Wij hebben van vroeger dat we dan fosforlet hebben, dus uiteindelijk stekt dus dat wel een beetje. Maar we zitten hier zat dicht bij de Sjoekomar, bij Dalsterhuizen. We nemen de schaatsen een keer mee en dan hebben jij juist hier de baan veegt van een kilometer of 3. En dus we hier juist met 3 man de schaatsen meenamen en dan hebben we de laatste uren van de werkdag zijn we geen even de ijs op. Dus informatie man? Poer best, ja. We werken met plezier en brotten willen onder de man, mooi werk. En ja, dan dit er even bij, we staan werken, dan is het een dag samen om, super.